Yo mensen, daar ben ik weer. En vandaag ga ik jullie laten zien een manier hoe je het snelst aan geld gaat komen. We gaan een bank overvallen. De regel om een neppistool en een bivakmuts. Zodat je niet herkenbaar bent. Kunnen jullie mij herkennen? Ja, jullie vast wel, maar die mensen vast niet. Zo. Nu ga ik de bank overvallen en ik neem jullie nu mee. We zijn al onderweg. Even zachtjes praten. We zijn al onderweg. We zijn al bijna binnen. En ja, het gaat zo lukken. Oké, ik ben er. En nu ga ik de bank overvallen. 3, 2, 1. Geld op je leven! Ik heb geld. Ik heb een bank beroofd. En ik heb heel veel geld.